Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is zondag 21 juni 2026. Mijn naam is Ayush Cordial, uw verslaggever voor vandaag. Nieuwe lokalen moeten tekort aan schoolruimte in Suriname terugdringen. Het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur heeft 15 miljoen SRD beschikbaar gesteld voor de renovatie van 58 scholen verspreid over het land. Dat maakte minister Dirk Curry vrijdag bekend de, reno tijdens de behandeling van de begroting. Naast de renovaties wordt ook gewerkt aan de uitbreiding van de schoolcapaciteit. Met steun van de particuliere sector zullen 14 nieuwe leslokalen worden gebouwd op verschillende scholen. Het gaat om HAVO 4, de openbare school Tuanasan, de Schotelweg, de Anton Lewin School en de scholengemeenschap Pata. Ook de Caribbean Development Bank levert een bijdrage aan de verbetering van de onderwijsinfrastructuur. De Ontwikkelingsbank financiert de bouw van 24 leslokalen en scholen. Het aanbestedingsproces is inmiddels gestart en de werkzaamheden moeten nog dit jaar van start gaan. Suriname zet 2 gezochte Brazilianen uit. 2 Braziliaanse mannen die in verband worden gebracht met de beruchte criminele organisatie Comando Vermelho zijn door de Surinaamse autoriteiten opgespoord en uitgezet naar Brazilië. Bij hun aankomst in het Zuid-Amerikaanse land werden de verdachten onmiddellijk aangehouden door de Braziliaanse federale politie. De opsporingsactie kwam op gang nadat de Braziliaanse federale politie informatie had verstrekt aan de Surinaamse autoriteiten over de vermoedelijke aanwezigheid van de 2 mannen in Suriname. Na uitwisseling van inlichtingen tussen de betrokken diensten werden de verdachten gelokaliseerd door het Directoraat Nationale Veiligheid en het Justitieel Interventieteam. Wang Okasi viert 15-jarig bestaan. De stichting Wang Okasi heeft zaterdag haar 15-jarig bestaan herdacht met een feestelijke bijeenkomst bij Riverside Shadin. Tijdens de viering werd niet alleen teruggekeken op de behaalde resultaten van de afgelopen jaren, maar ook aandacht gevraagd voor de uitdagingen die mensen met een beperking in Suriname nog dagelijks ondervinden op het gebied van toegankelijkheid, participatie en gelijke kansen. De stichting werd 15 jaar geleden opgericht op initiatief van enkele betrokken personen met een beperking en is sindsdien uitgegroeid tot een belangrijke belangenbehartiger voor deze doelgroep in Suriname. De jubileumbijeenkomst werd bijgewoond door onder andere president Jennifer Simons en vertegenwoordiger van diverse organisaties voor mensen met een beperking. In haar toespraak sprak president Simons haar waardering uit voor het werk dat de advocatie in de afgelopen 15 jaar heeft verricht. Brunswijk roept jongeren op te investeren in vaardigheden. Jongeren moeten zich niet uitsluitend richten op het behalen van een diploma, maar vooral investeren in praktische vaardigheden die hen voorbereiden op de arbeidsmarkt van de toekomst. Die boodschap gaf vicevoorzitter van het DNA, Ronnie Brunswijk, zaterdag mee tijdens de opening van de onderwijs- en beroepenbeurs Mundutapu op de schoolgemeenschap Mundutapu in Marowijnen. De beurs wordt georganiseerd onder het thema Skills for Tomorrow. Jouw kompas richting kennis, kunde en carrière en brengt onderwijsinstellingen, bedrijven en jongeren samen om de aansluiting tussen onderwijs en de arbeidsmarkt te versterken. Brunswijk sprak zijn waardering uit voor het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur voor het organiseren van de beurs in Marowijnen. Volgens hem biedt het evenement jongeren een belangrijke gelegenheid om zich te oriënteren op hun studie en beroepskeus. Gezin verliest woning door brand in Nikeri. Een gezin van 4 personen is in 1 klap al zijn bezittingen kwijtgeraakt nadat een woning in het district Nikeri volledig door brand werd verwoest. In verband met het incident heeft de politie een 31-jarige vrouw aangehouden en een verzekering gesteld op verdenking van brandstichting. Volgens voorlopige informatie hadden de vrouw en haar echtgenoot voorafgaand aan de brand samen alcohol genuttigd bij een buurvrouw. Nadat het echtpaar naar huis was teruggekeerd,
vertrok de man om zijn werkzaamheden als taxichauffeur te verrichten. Bij zijn terugkeer ontstond er een woordenwisseling tussen de echtgenoten. Kort daarna zou de vrouw zich hebben teruggetrokken in een van de kamers van de woning, waar zij de deur van binnen afsloot. Vervolgens zou zij een matras in brand hebben gestoken. Nadat het vuur was aangesloten, verliet zij de kamer en sloot de deur van buiten af, waardoor de vlammen zich onverhinderd door de woning konden verspreiden.